We lezen deze vraag voor om Patrick Schaafstal. Hij is muzikant, componist en producer. Jood oefent hij met When We Are Wild, want sneu maakt ze op door de slag spelen. En ik zie een band, Wonder, stier op het festival. Ik denk sowieso wel de motivatie om het echt te willen, ja, drijfkracht en passie voor de muziek. Het is toch een soort opbouwen, werkje, slepen, toeren. Heel veel slepen, heel veel opbouwen, ja. Het is heel veel niet leuk eigenlijk en dan tussendoor heel erg leuk. Nou, je moet sowieso als muzikant er iets naast hebben, anders dan is het niet te doen. Hoe stel je zelf voor? Steeds 5 of 10 jaar zelfs misschien? Ja, ik hoop dat we dan internationaal wat hebben betekend. Veel rondgetoerd door Europa, hopelijk Amerika. En daarnaast veel werk in de studio te doen ook, als producer. Een band als Black Box Red, ook op Noorderslag, docht het intussen internationaal goed. Maar het vergelijkbaar succesvolle Daily Bread is verleden weken uit de gang vanwege verschil in ambities. Patrick herkent dat wel. Ik ben ook gestopt na 13 jaar met een band die Passengers heette. En ook vanwege verschillende ambities. En nee, je leert wel door de jaren heen om de juiste mensen te kiezen voor het doel wat je wil bereiken. En dat is gewoon inderdaad heel belangrijk, dat je neus dus zal ik anders staan. Ja, en dan spelen ze in Wonder, maar die partner. Ja, met mijn vriendin, ja. En wat dat nog weer geeft, wat dan? Ja, dan is Wonder ook niet meer. Nee, dat is wel heel realistisch inderdaad. Ambitie, maar vooral ook passie is dus belangrijk, nevens Patrick. Ik denk het, ja. En misschien een beetje, je moet met je kop boven het maaiveld uitsteken. En, Opvallen. Opvallen, ja. Gewoon goed werk leveren. Ja. Origineel en creatief wezen. Ja, precies. Zeker.